deboodschap.today. De premier van India, Narendra Modi, heeft in een boodschap de felicitaties uitgesproken aan president Chandrika Prasad Santokhi, die op donderdag 16 juli werd ingezworen als staatshoofd van Suriname. In zijn radioprogramma Mann Ki Baat Today zei de Indiaanse staatsman dat India en Suriname al jaren goede betrekkingen onderhouden. Het volledig bericht kunt u lezen op www.deboodschap.today. www.deboodschap.today.